wind. Maar het doorkooste uitschieters naar 30 graden. Ik weet niet naar welke radiozender dicht luistert, maar ik luister goed naar al 1 uur. Ik schrik niks. Goedemorgen. Heren van het goede leven. Nou, goed te leven. Ja. Tasje koffie. Ja. Lekker boeten. Op het trapje. Elke dag. Ja. Ja, jawel. Dan kwam het alweer. Maar ook 's winters. Ja. Goh, dan moeten we toch... Ik heb een uitskaart. Je hebt het nooit skijt. Radiootje erbij. Ja, dus zo. Wat staat er bij jou op de koffietas? Nou, dat is wat er allemaal mee aan. Oké. Ja, Als er maar koffie in kan, hè. mijn koffie een keer. Je ziet buren. Ja, Nou, waar meneer woont, dat is duidelijk. En je woont over. nee, ik moet Op niet boven? naar Oké. Ja, En hij zit iedere dag boeten. iedere dag boete. En jij Ja, niet. ja, ik ben eigenlijk ook, dus maar ik heb nu vakantie. Lekker. Lekker, eventjes. Sinds deze week. Nee, de vorige week ook al. Oké. En hoe lang heb je? 3 weken. Dat is al een week van hem. Dat is al een week van hem, anderhalve week. En je ziet met pensioen? Ja. Zonnebril op. Al kapoen waardes, hè. En wat doet je voor werk? Die zit bij Even schoenwerk bij Sikkelachers. Sikkelachers, bij een bezorgingshuis. En dat doet je schoonmaken? Ja. En wat moet je door schoonmaken? Ja, kiemertjes van de leukjes, van de oude leukjes. Dus Is dat leuk werk? ja, heel leuk werk. Ja, Heb je nog een beetje tijd met de oude leukers? ja ze hebben zo praten met en een beetje lachen met en Beetje oude kloeten? ja, ook nu te maken. Ja, dat moet ook kennen, hè. Ja. En dan vergeet een hoop aan, hè, bij die leukjes. Tot ze kraak zien of wat dan ook. En dan zeg ik, kom dansen voor ons of wat dan ook. Ja, dat moet kennen. Oh, wat leuk! Ja. Dus af en toe dan gooit je er nog wel eens een dansje uit. Ja, ook hoe je nou wel eens een dansje hoeft. En af en toe krijg je ook een stukje vlooi aan het. Ja, maar dat minder. Hè? Oké, dus niet dat ze het aanbieden, maar af en toe dan Ja. slot je eens een keer een Ja. stukje Ja. vlaai over. Ja, Oh, oké. Hé, maar dat is wel... dat is leuk werk. Dat is heel leuk werk. de kans gaat voor u betekenen. Ja. En alles is al gehoord, ze kregen alles daar, dus... Ja. Maar merk je dat ook wel eens, dat jullie eenzaam zien? Ja, dat zie je ook leuk bij die hebben kinderen verloren. En ja, dat zie je allemaal leukjes, maar weer 95 jaar. Hè. Ik geloof dat het laatste 95 jaar is. Dus, En zien dat allemaal mensen die hier nog goed zien? ja. Oké, Ja. dus er zitten geen dementerende bij. Nee, die zien slimmer dan die, ja, soms. Maar het zien goed uit, dus... Heb je altijd in de schoonmaakbranche gezeten? Ik heb altijd in de schoenmaakbranche gezeten. Ik heb op een ziekenhuis gewerkt. Ik heb bij CSU aan toen, in de tijd, in het ziekenhuis. En nu zit ik daar. En dat is mannelijk, hè. Ja. En het ziekenhuis is ook leuk. Met de leukjes werken. Wie zit je erin gerold? Gewoon solliciteren en gewoon werken. Maar wat heb je vroeger voor opleidingen gedaan? Ik heb het op winkel beginnen, maar en toen heb ik horeca gedaan. Bij de Dollar Dries gewerkt op de markt. Wat is dat? De De Dollar Dollar Dries? Dries, dat is de koffie. Oh, Een klein koffie. Flauwekul, wat zal het weer? Toen bij de Vrede. ja, ik ben even niet, hè. Je bent wel van Nederland, je kunt het wel weten. Ja, dat klopt. Ik ben een heel klein beetje van hé, maar ja, dat wist ik. Bij Café de Vrede heb ik gewerkt. Oh. Dus,
Ik koken. En stond je in de bediening of achter de bar? Achter de bar en de bediening, mijn carnaval tussen de bar en tussen de shot in en dan, ja. Oh ja, dan had je zo'n extra barretje Ja, gemaakt of zo. ja. Ja. Een heel werkuur. Ja. Ja. Ja, en toen kwam het tegen tot ik het slechter hoorde en dan wou ze zelf koffie beginnen, maar dat heb ik niet gedaan. Hoor, ja. Dus ik, nee, afgelopen. Oké. Horeca afgelopen. Ik ga wel mijn papieren, maar ik vind het goed zo. Ja. Dus, Ja, het werd alsmaar minder met de cafés. Hè? ja, maar vind je het gek? Hoe duurt dat gebeurt allemaal? De lui kunnen het toch allemaal niet meer betalen. Ja. Dat is goed zo. Dat is met alles zo. Als je naar de winkel gaat en dan gaat met 100 euro, dan zie je dat niet. Wat helpt? Ja. God je dan ook meer op de prijzen van de spullen letten? Ja, zeker. Wat dacht je daar? Wat dacht je daar? Dat geeft dat niet. Ja, ik doe dat. Ik vroeg het dan nog, maar als ik persoonlijk zeg, ik kijk ik gewoon veel meer voor de huismerken. Ja. Want ik heb gelezen dat die het net zo goed zien. Ja, maar als wel een stuk toch al goedkoper. ik heb een groenteboer, als hij al ziet, maar bij wijze van spreken, in een bloemkuur. Maar had de week, ja, dan hebben ze daar de zin op en dan pakken ze een bloemkuur, normaal gesproken. Maar nou, ik heb geen bloemkuur zitten. Ik zeg, wat heb ze geen bloemkuur? Ja, ze valse deur zitten. Als je dat moet inkopen, 4 euro, ga je dan met een bloemkuur voor 5 euro. En voor alle gezin niet. Ja. Hè? Ja, dat is goed zo. Dat is, ja. Dus gaan een bloemkool meer, wat zien nog meer dingen die je niet meer... Daar had geen wortel. Daar had geen wortel, geen bloemkuur, spinaziebol. Ja, dat is ook niet meer in de supermarkt, want dat is allemaal verrot door weer. Eerappelen, die had er dan wel, maar die kosten ook al 4 euro. Ja. Over de 4 euro, ja, dat ik zit op in de regen. En dan ga je fruit, en ja, dan moet ze zo'n 24 euro kiezen. Ja. Het is jammer, maar het is zo. En door eten jullie ook die het niet kunnen betalen steeds minder verse groenten? Ja, en ongezond, hè? Juist. Ja. Is het toch bizar eigenlijk dat het Ja. ongezond krijgen goede Ze koper is zeggen, als het gezond. je moet gezond eten, hè? Maar de ongezonde producten, die maken ze niet duurder. En de gezonde producten, die liggen daar, ja, die zijn hartstikke duur. Die kunnen ze niet meer kopen. Tenminste lui. Ja. Want kinderen kunnen dat niet kopen. En dan blijven ze misschien wel liggen en dan weren ze aan het einde van de dag weer ze Ja, misschien de weggegeven of ja, nee, weggegeven is al... weggegooid. Ja. Weggegooid. Ja, dat is de zon. De zon. De zus is steeds meer de leuk onder de voedselbank en zo gaat allemaal. Dat is verschrikkelijk. Ja. Dat is verschrikkelijk. Kent geen jullie die naar de voedselbank moeten? Nou, ik ken dat genoeg met kinderen dan. En dan denk ze met de eigen van... hè? Maar dat vind ik dan eigenlijk erg. Ja. Ja, en we zien nog wel eens hoe we helpen zonder. Hè. Met z'n allen, als ze geen eerappelen dan komen er een paar eerappelen bij ons. En als ze hebben gevoerd, dat is hetzelfde aan. Maar ja, het is goed zo, hè. De moors. Ja. Allebei alleenstaand? Nee, ik heb een kameraad, die moet bij me. Ik heb niks met die ook, maar gewoon een kameraad. En we betalen alles samen. Dus, Oké. ja, ze moeten ook gelukkig. Hè. Nou ja, Het is beter dan op school liggen. Hè. Ja. Zou je daar anders op straat terechtkomen? Ja, dat zijn dingen die zien in de verlegen. Ja. En hoe lang? Ja, ik heb hem opgevangen en we zijn vrienden geboren. Ja, en zo, klasse. Wat mooi. Af en toe een voetbalwedstrijd opzetten, houden we dan van weer. Hè? Ja. Ja. Maar wat brengt u gekregen? Dus, Nou ja, wie dachten van laten we weer eens gewoon lekker alderwets door de stad rijden. Tot Maastricht. Door Maastricht. En ja, dat huurt eigenlijk niet meer. Kijken of nog ergens gaat te Oud-Kloetenveld. Oh ja, ook Luther genoeg. Nee, is het Als een bak bier maar moeten brengen. Ja, zeker. Dat vind ik misschien nog wel de beste opmerking van vandaag. Ja, Mitch en Jo die zien het er helemaal mee eens.
Maar het is gepreugd, ja. We beren. Ja. Dat was echt vertalen. Maar zit je de ganse dag hier? Ja, oké. Nee, dan onthouden we dat. En dan moeten we een keer... Appeltijn ligt daar op de hoek. Ja, dan kun je ze even eraf, joh. Ja, maar dan hebben ze het beer niet koud. Dat is allemaal, ik zeg, die zetten ze elkaar. Ja, maar dan hebben we er niks aan. Dat is wel luxe in als Die hebben ook vlees. werken. Die hebben niks te doen. Die hebben ook werken. Dus je mag niet drinken. Maar we zien... Dan kan ze filmen. Maar Dan heb je een molen. mogen we terugkomen met een koud pilsje? Doe niet. Die interesseert me niet. Hè? Nee, ik bedoel ook geen beer. Oh. Oh. Nee. Lekker genieten. Of een ijsje? Die is gewoon niet. Nee? Waar kunnen we ook nog wel blij mee maken? Met een bloemkool! Ja, met een bloemje, wat kost 4 euro, dat hoef je nu niet.